138 en 148. We staan in de koppeling voor een reanimatie. Waar zo? Hoogland. Oh, dat is hier in de buurt. Ja. Heb je voor mij 2 elletjes om het door mijn handschoen heen? Ja. Hoogland eronder. Ja, dan vind ik hoop we toch wel echt wel hier terecht kunnen hoor, van een reanimatie. Ja. Want het is echt om de hoek. 1, tweede rechts. Tweede rechts, derde rechts. Jo. Het was dan eens donker. Nou. Niet aanspreekbaar. Geloof ik. Helemaal op de gewone navigatie, zeg. Welke is dat? Kruisje rechtsonder. Ja. Ja. Die? Zo? Ja. Ja, dat is goed. Ik heb hem in mijn hoofd al, maar... Tweede rechts, derde rechts. Goed meekijken met de straatjes. Ja. 1, tweede, derde rechts. Het is 2. Vol het water. Ja. Wat is dat? De eerste auto. De eerste auto. Ja. Kijk. Nou kan het. Ja. 12. Ja. Oh, brandweer ook.
Even 1 keer een rit. Kijk, bedankt hè. Ja. Goed, we gaan. Ja, we laden nog 1 keer op, wacht even. Auto 28. We gaan zo naar Meander. Dat is even hier, dus kan je ook in. Walter, we vertrekken nu en we zijn er over 2 minuten. Hoi. Ik heb geen CO2-meting. Kan die? Ja, hij kan. Ja hoor. Ik heb geen CO2-meting. Dat wel. Een beetje meer afblazen. Versie 61.